Goeiemorgen. Ja, inmiddels ben we boer. Hè? Dus zo wel op achtergrond. En boer betekent dat ik een product groen has. Nou, dat hebben we hier. Ik zal je eens even wat zien laten. Want we hebben dus groen een protte appelbjem te staan. Nu ben er al bij aanwezig van groep 8. Die haal appels zocht. Maar ik krijg even wat snoeit, want dan kost er net iets onder druk. Maar dan hing je dan een heel protte appels aan. Dus hij heeft nog zin en tijd om een appeltaart te bakken. Nou, kom dan gerust even del. Want daar hing je hier nog genoeg. Zo had je hem wel zeggen. Nou, ik ga even trom met wat snoeiwerk. En dan wens ik je een hele mooi weekend. Een mooie sneeuw. En vanzelf tot laters vanuit dit prachtig mooi plakje. Laters.